Het is mooi waar, hè? Dus ik moest van een beetje toch wat spul voortbrengen naar de start. En toen zagen wij dat bordje staan en ik weet al warskouder op mijn Borman. Dus toen dacht ik, dan combineren we dat. Zaten we aan. Hier bij de Milieustrijd in Ljout rent het op en aan met de beziekers. Want een soort mensen binnen het aanzetten maait iets hemelien. En dan moet zelfs de tuin weer creërs maken worden. De vergezen compost loopt een soort mensen. Thuis heb ik een aantal vrijbomen, dus dan hebben ze wat extra. 12 Friese gemeenten delen maar kort 224 ton compost uit bij de jaarlijkse compostactie. Dat komt wel op 3 kilometer kroren vol met compost. Om misschien ergens ook wel iets terug te geven aan de burgers van Friesland. Friesland, in ieder geval de inwoners van Friesland, die scheiden gewoon heel erg goed. Met name GFT-afval. Ja, doen we trouw. Wordt het hergebruikt? Kijk, dan wordt goed afval wordt weer compost. Dus daar help je milieu weer beter mee. En daar doe je het voor. Ook scheelt het in de kosten. Voor de afvalverwerker is het goedkoper om compost te maken van het groene afval als het te verbranden of te stwatten. En voor de bezieker smiet het direct voordeel op. En hoe is hier bij het tuincentrum bij Helle? Gedeeltelijk, maar niet zoveel als nu natuurlijk. Maar ja, dat wel. Ja, ik daar maar tussen. En zo kan er wel lekker tunken worden.